Welkom vanuit het Hageland. De Spar-omloop van het Hageland. De eerste van 8 wedstrijden van de Lotto Cycling Cup. Vorig jaar was er winst voor Jolien Doorn en ze is ook vandaag gebrand op de zegen. In dat mooie Belgische tricot. Ja, misschien wel. Finish bergaf is altijd een beetje tricky. Ze kunnen altijd van achter komen met meer snelheid. En ik heb het eigenlijk liever als het wel omhoog loopt, dan ben je toch iets meer zeker en kun je echt op de power sprinten. Dus ja, we zullen zien. En ik heb de finish nog niet echt bekeken. Dus we gaan straks eens gaan kijken en dan zullen we een plan moeten hebben. Yeah, of course, but that's sprinting, you know. The line is where the line is and you have to time it right. So for sure we're going for the win today. And yeah, I'm feeling really good, so ready to race. Last year, Marta Bastianelli was here as well. Now you're the only top sprinter of the team. So the leading lady is known for Ale Cipollini. Yeah, but you know, we also have Jannike Ensing, who's super strong. So if, you know, the hammer does go down on the climbs, for sure she'll be there. Yeah, we're definitely not a one-trick team. So yeah, lots of options and I'm really looking forward to race today. Ja, vorig jaar werd zij tweede achter Jolien Doorn. Ze had het over de nieuwe aankomststreep die een paar honderd meter verder ligt. En dat betekent dat we bergop gaan finishen. Dit is Christina Siegaard, de toch wel verrassende winnares van de Omloop het Nieuwsblad op zaterdag. Not really. I think it will take some time before I actually realize what happened. It's a major dream come true and just really pleased with everyone around me being so professional, doing this, like making it possible. I think nobody expected you to win. No, I've been working hard and it paid off. So yeah, from now on probably it'll be looking a bit more to me, but don't know. Well, I'll just keep doing my best. They will look at you for sure, because normally today it will be a massive sprint again. It will, we'll see. Maybe, maybe not. The wind is really hard. I got a strong team behind me and we'll try and do it again, but who knows. Good luck for today, thank you. Thank you so much. De 23-jarige Deense en ook team Sunweb is hier. En ze hebben een hele sterke ploeg afgevaardigd. Met onder andere Helen van Dijk. Nou ja, ik ga er weer voor vandaag natuurlijk met het hele team. En ik hoop dat het een harde koers wordt, want dat speelt in ons voordeel. Vorig jaar was ze hier ook in de slotfase weg, onder andere met jouw ploeggenoot Corin Rivera. Jullie hebben het niet gehaald. Ja, het moet en het zal op een sprint uitdraaien, denken we weer vandaag. Het is hier heel vaak een sprint, maar zeg nooit nooit. Ga je toch weer proberen, hè? Tuurlijk. Succes. Dankjewel. En ook de wereldkampioene staat aan het vertrek. Chantal Blaak. Ja, zeker. We waren gisteren niet echt teleurgesteld over de wedstrijd, want we hebben met de ploeg een hele goede wedstrijd gereden. En zelf ben ik ook heel tevreden met mijn vorm. Maar de uitslag viel gewoon tegen natuurlijk. Dus dan gaan we vandaag veranderingen brengen, hopelijk. Ja, Bos Dolmans is een van de grote ploegen in het vrouwenwielrennen. Ook Sunweb is erbij. Mitchelton Scott, dat is de ploeg van Jolien Doorn. En ook Wow Deals is hier met een sterke ploeg aanwezig. Wiggle High Five natuurlijk. Ja, zo staan er toch sterke rensters aan het vertrek voor deze omloop van het Hageland. We gaan eerst een grote ronde doen van zo'n 52 kilometer. Dan komen we weer aan in Tieltwingen. En daar doen we dan 6 lokale omlopen van 13 kilometer. Uiteindelijk komen we dan op zo'n 130 kilometer uit in deze wedstrijd. 132 om precies te zijn. En met het uitzicht op de Vlooibergtoren gaan we dan van start met deze Spar-omloop van het Hageland. Met de wereldkampioen op de eerste rij. Ook de Oostenrijkse kampioen is daar te zien. Martina Ritter, de Japanse kampioene Eri Jonamine. En dan gaat de vlag naar beneden na een korte neutrale sectie van een kilometer. Voor die eerste grote omloop van 52 kilometer. En dan, dan is er al een kleine schifting in het peloton. Want hier in het open veld in het Hageland waait de wind hard. En wordt de wedstrijd ook hard gemaakt. Eigenlijk door twee ploegen. En dat zijn Team Sunweb en Bols Dolmans. En die zien we hier ook. Vooral Bols Dolmans met de Luxemburgse kampioene Christine Magirus. We zien de wereldkampioene Christine Chantal Blaak. En hier de ploeg van Jolien Doorn, heel goed vertegenwoordigd. Het felgeel is voor Ale Cipollini. En het groen met de felgele schoenhoesen, dat is Wow Deals. De ploeg van Marianne Vos, die is hier niet aanwezig, maar wel sterke rensters. Waaronder Danny Rowe en Anouska Koster, voormalig Nederlands kampioenen. Team Sunweb, die maakt de koers hard. En dan zie je dat er meteen
een grote groep afvalt. Ja, het is een wedstrijd waar clubrensters deel kunnen nemen. Maar ook de allergrootste ploegen van de wereld, waaronder Boels Doelmans en de wereldkampioenen. Chantal Blaak, ja, en dan is er wel een groot verschil. Hier wordt gereden door Ale Cipollini. Is niet nodig, want Chloe Hoskin, hun kopvrouw, zit hier. En zit hier ook heel rustig trouwens. Dat heeft ze echt geleerd, Chloe Hoskin, om gewoon rustig te blijven en vertrouwen in zichzelf te hebben. En met Boels Doelmans, Team Sunweb, Mitchelton Scott en Wout Deels als sterke ploegen in deze eerste groep gaan we even snel tussenuit. Terug hier in het Hageland voor de grote omloop, 52 kilometer. En dan gaan we zo meteen weer terug naar Tielt-Wingen. We zijn hier op de Halense baan, de zijtjes van de Halense baan, en gaan zo door naar de Kerkstraat. En dat is een stevige klim. En dan zien we achterin het peloton dat toch al veel rensters het lastig hebben. Rensters van de clubteams, waaronder Jan van Arkel, Kylie Waterreus zagen we achterin. Hiervoorin wordt gereden door Mitchelton Scott, die hier niet alleen met Jolien Doren zijn, maar ook met de kampioenen van Nieuw-Zeeland, Georgia Williams, Gracie Elvin, Sarah Roy, Jessica Allen en altijd gevaarlijk op Vlaamse wegen. De winnares van de Tour Down Under, Amanda Spratt. Chloe Hoskin daar met de zwarte helm in het felgeel van Ari Cipollini. En hier achteraan is het toch lastig op de kasseitjes van de Kerkstraat. Vooral als deze Chantal Blaak het tempo flink opvoert. Wat een geweldige zegen voor haar in Noorwegen. En zij mag dus een jaar lang deze fantastische trui dragen. Jolien Doren zeer, zeer attent voorin. Maar hetzelfde geldt ook voor Chloe Hoskin. We zien ook Aruska Koster met de vlechten door het beeld schuiven. En toch nog een hele grote groep met Danny Rowe daar ook. Van Wout Deels. Op de Kerkstraat wordt het tempo een klein beetje gedrukt. Even tijd voor wat bevoorrading. En het is lastig hoor, het is koud. De temperatuur komt amper boven nul. Het waait hard. Ja, en dan is het heel lastig om te blijven eten en te blijven drinken. Je hebt simpelweg geen dorst. En je hebt ook niet zo heel veel honger. Maar omdat het zo koud is, moet je lichaam wel heel hard werken. En ja, die zuurstof die moet zowel naar de spieren, maar ook om je lichaam warm te houden. Dus goed blijven eten is heel belangrijk. En je kunt zo in die kou echt plotseling helemaal leeg komen te staan. Boels Doelmans zonder kopvrouw Anna van der Breggen. Die reed een mountainbike-wedstrijd in Cyprus. En dat deed ze ook heel succesvol door daar te winnen. Haar gaan we aanstaande zaterdag zien in de Strade Bianche. Een wedstrijd die u trouwens ook op Eurosport kunt zien. In de samenvatting meteen na de finish van de Ster van Zwolle. Of als de Ster van Zwolle wordt afgelast, ietsje eerder. Mooi tempo wordt hier gedraaid. Het is een mooie grote groep nog steeds. Lekker een beetje beschut in het bos. Maar ja, zo snel je uit de zon komt, dan weet je het wel. Dan is het koud. We zien onder andere de Spaanse kampioenen hier van Silence. Shella Gutierrez voorop rijden. Zij hebben Giorgia Bronzini in de ploeg. Tweevoudig wereldkampioenen. En hier ja, wordt het toch voornamelijk naar elkaar gekeken. Chantal Blaak natuurlijk duidelijk herkenbaar. Absoluut geen eendagsvlieg voordat zij de wereldtitel pakte. Won ze ook al een paar hele mooie wereldbekerwedstrijden. En zij zag haar aanvallende manier van koersen beloond met de allergrootste prijs die er in het wielrennen is. Aruska Koster die pakte ook al eens zo'n grote prijs, de Nederlandse titel. En daarom koerst zij met de mouwtjes. We gaan naar de Roeselberg, waar het een tempoversnelling is van wederom Chantal Blaak. Maar echt veel organisatie is er niet. Gutierrez die probeert dat weer te counteren. Chloe Hoskin zit daar ook heel goed. Jolien Doren kijkt nog eens even naar rechts. Wie zit hier allemaal? Moet ik meespringen? En voorlopig is het allemaal redelijk ongecontroleerd. En is het nog steeds een hele lange rij als we weer in dat open veld komen. Als de wind op kop komt te staan na de eerste passage van de Roeselberg. Toch een beetje de scherprechter wel in dit rondje van 13 kilometer. Ja, en als iedereen naar elkaar gaat kijken, dan gaat het tempo er volkomen uit. En dat zien we hier ook gebeuren. Achterin het peloton. Wat nog steeds vrij groot is. Natuurlijk dit jaar weer allerlei nieuwe truitjes. Maar de vrouwen van Sunweb zijn zeer goed herkenbaar. Hier met de Canadese Lea Kirchman. Die vorige week op Twitter nog advies vroeg over hoe te rijden in de kou. Nou, die adviezen kan ze vandaag in de praktijk brengen. Dan zien we bij de passage hier een kopgroep van twee vrouwen. Twee Nederlandse vrouwen nog wel bij de doorkomst. En als we dan een beeld van deze twee vrouwen krijgen, dan krijgt u van mij ook de namen. Daar zijn ze allebei 21 jaar. Marjolein van het Geloof
opnieuw bij Lotte Soudal Ladies, de ploeg van Danny Schoonbaard. En dit is Femke Geris van de clubploeg van de Maaslandster. En dat is een ploeg uit het zuiden van Limburg met altijd een goed vrouwenprogramma. En zij zijn er met z'n tweeën vandoor, 21 jaar. Mooi dat Marjolein van het Geloof hier bij Lotte Soudal rijdt. Verdient die kans ook. Is een heel succesvolle junior renster geweest. Heel erg sterk. Maar zoals u wellicht weet is het niet evident om bij de vrouwen meteen vanuit de junioren succesvol te zijn. Marianne Vos deed het, Amelie Diederiksen deed het bijvoorbeeld. Maar ja, je hebt toch altijd een paar jaar nodig om te rijpen. Dat zagen we ook heel erg duidelijk bij Christina Siegaard op het podium op het WK voor de junioren. En daarna is ze toch een paar jaar onzichtbaar geweest. Maar wint op zaterdag toch de omloop, het Nieuwsblad. Marjolein van het Geloof, ze komt uit Dirksland. Dat ligt in de Hoekse Waard en daar waait het altijd. En Femke Geris komt uit het Brabantse Gelderop. In de achtervolging wat reactie van onder andere de Noorse kampioenen Vita Heijnen. En ook Marley van der Lucht in dat mooie nieuwe tricot van de Swabo Ladies. Ook een clubteam uit Leiden. Komen hier over de streep. Punten voor het Russisch-klassement zijn voor de dame in het rood van Lotte Soudal, Marjolein van het Geloof. En hier in de achtervolging Marley van der Lucht. Of Marlies van der Lucht moet ik zeggen. Excuus. Mooie ploeg bij Swabo Ladies met ervaring en ook jonge vrouwen. En ze hadden een fantastisch mooi succes met de zegen van Nicole Stijginga in Valencia. We zijn terug in de koers hier bij de fiets van Marjolein van het Geloof van de Lotte Soudal Ladies. Mooi project hoor, wat ze bij Lotte Soudal hebben. Een geïntegreerde mannen-elite ploeg, een opleidingsploeg en ook de vrouwen die gebruik kunnen maken van de infrastructuur. Hier een achtervolgende groep. We zien onder andere Amanda van Jessica Allen. We zien daarbij ook Lea Kirchman. Dit is Anouska Koster, Vita Heijnen, de Noorse kampioenen. En dit is de dame van Valkar Persico. En de Servische kampioene Jelena Iric, zeker geen onbekende op Vlaamse wegen. En met nummer 47 van Ale Cipollini is het Soraya Paladin. Dat zijn de achtervolgers op dit moment. En hier zien we een beetje de verschillen. De verschillen dus op Femke Geris in het tweede wiel en Marjolein van het Geloof. Het lijkt alsof van het Geloof de dame dus uit Dirksland, uit de Hoekse Waard, toch veel van het werk doet. Ze pakt ondertussen ook de punten voor het bergklassement op de Roeselberg. En ook de rusjes aan de streep in Tieltwingen. Levert haar die prijs op met natuurlijk een gang naar het podium. En een bonus van €100. Ja, veel is het niet, maar dat zijn toch de prijzen waar we het hier over hebben. Kirchman op kop. En dit is Christine Majerus. Blijft hard werken hoor, Marjolein van het Geloof. En ook Femke Geris kan nog steeds blijven volgen. Toont zich hier toch als renster van een amateurformatie tussen de World Tour teams. Dat is zeker geen... Dat mag je zeker niet onderschatten. En dat gaan andere mensen ook opvallen. Dat gaat andere mensen ook zeker opvallen. We zijn wederom aan de streep. We zijn al ruim over de helft van het parcours. En dat betekent nog drie ronden. Dus in totaal nog zo'n 35 kilometer op dit moment in de wedstrijd. Ze blijft keihard op kop werken. Hier de achtervolgers met Jessica Allen. Met Majerus, dus met Paladin. Dame van Swabo. Ze komen steeds dichterbij. Kirchman die gaat proberen dat gat dicht te rijden. Dat gaat er uiteindelijk ook wel lukken. Het groepje wordt wat groter. Met ook wat meer rensters daar van voren. We zien in het wit
van Mitchelton Scott. De Nieuw-Zeelandse kampioene Georgia Williams heeft een winter lang met Annemiek van Vleuten getraind. En dat leverde haar de nationale titel op zowel de tijdrit als de weg op. Jonge dame nog, Georgia Williams, maar zeker een groot talent. En dus goed herkenbaar dit jaar in het peloton. We komen weer in het open veld en dan staat de wind toch zeer nadelig. Gutierrez daar voorin, Danny Rowe goed te zien. En die komen weer over de streep. Ze zijn weer bijgehaald. Marjolein van het Geloof die gaat nog even de laatste punten voor het Russisch klassement meenemen. En dan is haar aanval toch ook echt ten einde. Heeft zich dus getoond. Twee ronden nog te gaan. Hier de achtervolgende groep. Ook zij zijn zeker nog niet kansloos. Het verschil is een seconde of 30. Daar helemaal bovenin Kylie Waterreus. Kleuren van Jan van Arkel. Hele belangrijke opleidingsploeg. Waar ook Marjolein van het Geloof vandaan komt. En hier een aanval van de jonge Duitse Liane Lippert. Op de Roezelberg zijn we weer. Zij gebruikte Kylie Waterreus als kleine springplank. En gaat het nu alleen proberen. Ja, het doel van ploegen als Team Sunweb, Boels Dolmans. Maar ook Mitchelton Scott en Wout Deels. Is om de wedstrijd gewoon heel hard te maken. Ja, en zoals Ellen van Dijk ook al zei. Ja, misschien kunnen we daarmee wel een massasprint ontwijken. Want ja, Kierigman is in principe snel. Maar ze hebben hier toch ook wel wat sterke rensters die het niet moeten hebben van een massasprint. Toch de afgelopen jaren vaak een massasprint geweest. Jolien Doren won hem 2 keer. Zo krijgen we een klein kopgroepje hier. Met onder andere Carol Ann Kennewell. In het oranje van Boels Dolmans. Ook de Japanse kampioene zit hierbij. Iri Yunamine van Wiggle High Five. Danny Rowe van Wout Deels daar in het groen in tweede positie. Sylvia Persico van Valcar in het, de kleuren van Lampre eigenlijk. Het roze met blauw. Amanda Spratt is hierbij. Die gaan we zo meteen zien voor Mitchelton Scott. Dit is Nathalie van Gogh. Die komt uit Noord-Holland. Dus die weet wel wat het is om tegen de wind in te rijden. Knappe wedstrijd hoor, rijdt Nathalie van Gogh hier. En dit is dus Carol Ann Kennewell. En hier is Amanda Spratt. En die won dus de Tour Down Under. Waar Daryl Impey bij de mannen deed, deed Amanda Spratt het voor Mitchelton Scott bij de vrouwen. En dan gaan we naar de voorlaatste ronde, of naar de laatste ronde natuurlijk. Met 6 leidsters. En het peloton dat op zo'n 30 seconden zit. Het zijn 6 ploegen. En wie moet het werk dan hier doen? We zien Jolien Doren daar helemaal voorin. Ja, ze moet hopen dat een andere ploeg dat gat gaat dichtrijden. Voorlopig is dat Silence, die hier rijden met Giorgia Bronzini. Die kan natuurlijk aardig sprinten. Dat zagen we ook op het EK met Vos. En deze dames die rijden ook goed samen. Er zijn ook goede rensters. Yunamine, Nathalie van Gogh, Danny Rowe, Carol Ann Kennewell. Persico, misschien wel de onbekende hier. En Amanda Spratt. Dat zijn 6 sterke rensters. Ze draaien goed samen. Maar er is 1 ploeg die je mist. En dat is Team Sunweb. Zij zullen toch echt wel iets moeten gaan proberen. Het is knap wat Van Gogh hier laat zien. Zij is renster naast een bijna fulltime baan in de IT. Geldt trouwens voor veel meer rensters in dit peloton. Dat ze eigenlijk gewoon hiernaast nog studeren of een baan hebben. En voor Van Gogh is dat een baan in de IT. Ze worden hierbij gehaald en dat komt inderdaad door het werk van Team Sunweb. Ze hebben de hele wedstrijd hard gereden en gaan nu de wedstrijd nog wat harder proberen te maken. Met een tempoversnelling van de jonge Duitse Liane Lippert. En daarachter de wereldkampioene van Florence, de wereldkampioene tijdrijder Ellen van Dijk. Chantal Blaak probeert dat tempo te volgen hier op de Roezelberg, maar dat lukt haar dus niet. En hier na die versnelling van Lippert, die zich helemaal leeg rijdt voor Ellen van Dijk, zet Ellen van Dijk de tempoversnelling door. Het is niet een heel lange beklimming, de Roezelberg, maar het is toch wel een kuitenbijter. Zeker omdat we hem voor de 6e keer doen en we op dit moment nog maar een kilometer of 8-9 van de streep zijn. Hier in het open veld staat de wind in het nadeel. Daar wordt niemand gelukkig van en zeker Ellen van Dijk niet, omdat ze in er eentje rijdt. En het peloton aangevoerd door het felgeel van Ari Cipollini en het groen van Mitchelton Scott. De ploegen van Hoskin en Jolien Doren respectievelijk zijn aan het jagen op Ellen van Dijk. Normaal gesproken zou een eenzame renster absoluut in het nadeel zijn. Maar we hebben het hier niet over zomaar een renster. We hebben het hier over Ellen van Dijk, vorig jaar van ongelooflijk grote waarde van Sunweb.
De wereldbekerzegers, de World Tour zegers van Corin Rivera, die er trouwens niet bij is. Wel in de Omloop Nieuwsblad, daar reed ze top 5. Maar vandaag is de kleine Amerikaanse niet aan de start verschenen. Haar tijd komt nog wel. Vorig jaar Ronde van Vlaanderen en Trofeo Binda gewonnen. Onder andere in de World Tour. En daar speelde deze Ellen van Dijk ook een zeer belangrijke rol. Ze geeft werkelijk alles, deze dame uit Harmelen. Probeert zo aerodynamisch mogelijk op de fiets te zitten en komt zometeen in de laatste kilometer. Kijkt niet om en sprint hier die laatste paar meters heuvel op. En zo wint Ellen van Dijk haar eerste van het seizoen op een hele mooie wijze. En ze voorspelden het. En hier een sprint voor plek 2 en 3. Hosken rechts, Doren links. En het is een kromming in de weg en het is lastig te zien hoor. Wie dan die tweede plek pakt. Is het Doren of is het Hosken? Dat moeten we zometeen nog eens even van dichtbij bekijken. Felicitaties van de ploegmaats. Hier nog een keer Hosken uit het wiel van Jolien Doren. De winst staat op kop op deze sprint. En dan zien we toch dat Jolien Doren genoegen moet nemen met plek 3. En dat Chloe Hosken tweede is. Een interview met de winnares in een zeer, zeer koud Tieltwingen. Ellen van Dijk, je hebt het aangekondigd. Een late aanval op die Rüsselberg en je hield stand. Proficiat. Dankjewel. Ja, heel gaaf om op deze manier te winnen. Het waren zware omstandigheden vandaag. Weer koud voor iedereen, denk ik. En ik moest me lang rustig houden. Dat was het plan om echt in de laatste ronde echt de echte aanval te doen. Dat vond ik best lastig om zo lang mezelf rustig te houden. Maar ja, we hadden echt, het team reed echt super goed. Iedereen viel aan. We hadden een prachtige lead-out op het klimmetje. En Liane Lippert, mijn ploeggenootje, die ramde hem naar boven. Ik kon amper de wiel houden. En ik dacht nu gewoon door en vol en alles tot de finish. En dan zie ik het wel. Ik heb geen seconde achterom gekeken. Mijn ploegleider Hans Timmermans werd helemaal gek in mijn oortje. Ik verstond toch helemaal niks van wat hij zei. Maar ik dacht gewoon maximaal tot die finish. En dan zien we wel of het dat wordt of niet. Maar het was alles of niks. En het werd alles. Alles of niets. En het werd alles. To like second at this race. No, I can take a lot of positives out of today. And you know, it's only the second race of the European season. And Sunweb and Ellen just had a phenomenal ride today. And I was really, really pleased with my LA Cervelini team. So I think it's really positive. We can take a lot from it. And yeah, get the win soon. Ja, ik voelde me wel heel goed. Ik kon altijd meeschuiven met de belangrijkste ontsnappingen. En ook op de klim zat ik altijd goed vooraan. Maar dan natuurlijk, als ik dan eens meespring, dan kijken ze rond zich en dan zien ze mij zitten en dan remmen ze. Dan rijden ze niet door. Dus dat was een beetje in mijn nadeel. Maar goed, we probeerden wel dat iemand mee te schuiven van de ploeg. En dat lukte ook. Maar dan op het einde, Ellen van Dijk, die was gewoon de sterkste op de klim. Ja, er kon niemand mee en er kon niemand gatdicht rijden. Een beetje jammer, maar ja, de sterkste heeft gewonnen. Eerlijke analyse hoor voor Jolien Doren. Een derde zege dit jaar zit er niet in voor haar in de Spar-omloop van het Hageland. Maar wellicht wel een wereldtitel in Apeldoorn. Van Dijk wint hem voor Hosken, Doren, Convalonieri, Bronzini, Fournier, Letts, Sigard. Achtste na haar winst in de omloop. Valérie de Meij met een negende plek en voormalig Belgische kampioene Kaat Hannes op plek 10. Zaterdag kunt u weer vrouwenwielrennen zien op Eurosport, de Strade Bianche. Dat zal zijn na de Ster van Zwolle. Hou mijn social media kanalen @TourdeJosé in de gaten voor de exacte starttijd.